Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Dan nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... We zijn gewoon Limburg, we hebben een eigen taal. Dat is geen andere provincie heeft dat. Alleen wie? Omdat ik het toe zou praten en ik ben het meer gewend. Ik vind het wel echt vet dat gidderingen in Nederland, en dat is niet alleen in Limburg, maar voornamelijk in Limburg, om de 10 minuutjes gewoon een ander dialect hebt. Dat vind ik echt vet. Omdat bij ons het dialect is gewoon heel gezellig. Als de kals is gewoon heel gezellig. Als je dan in het Nederlands spreekt, is het gewoon Nederlands. Maar dialect is dan gewoon echt, dat het gewoon weer het hebben. Dat lijkt ons ding is wat niemand anders heeft. I've been up all night, trying to get that rich. I've been working on my shit. Milk the whole game twice, gotta get it how I live. Jongens en meisjes, vandaag is het zoiets. Vandaag is de declamatiewedstrijd van het Veldeke. En dit jaar is het in Panningen. Nou, er doen een hele hoop finalisten mee. En die zitten binnen al allemaal in spanning te wachten. Dus laten we ze niet meer te lang wachten. Kom mee naar binnen en dan gaan we kijken. Baby. Yeah, ben weer met die matters vannacht. En natuurlijk zijn de meiden had niet anders verwacht. Maar vanavond tussen die als elke andere nacht. Ik stapte binnen in de club en ja, toen zag ik het pas. Ze had die baan, dikkie billen. Zo lekker dat mijn handen elke kant willen. En ik dacht van ja, die moeten wel een man willen. En Kraantje papi was toevallig net een man binnen. Baby, Jij vertel eens, wat houdt de declamatiewedstrijd precies in? Ja, de declamatiewedstrijd is altijd een heel belangrijk gebeuren, ieder jaar. We zeggen altijd, de kinderen hebben ook de toekomst. We vinden dat kinderen geconfronteerd moeten worden met het dialect. Dat ze dat ook in de praktijk moeten kunnen brengen. Nou, en dat doen ze in de kringen. Dat gaat met wedstrijden door. En de winnaars die komen 1 keer per jaar samen. En dat doen we dan in de declamatiewedstrijd, de finale. Een mooi gebeuren. Je kunt zien dat dat geweldig gaat. De kinderen zijn zeer enthousiast. En ik heb het gevoel, ik ben geen kenner, maar ik heb toch het gevoel dat het niveau aanzienlijk omhoog gaat. Nou, super, dankjewel. Ik ben verdrietig. Ik kan er niks aan doen. De moed zakt me diep in mijn schoen. Ik kan wel beuken. Schreeuwen! Het is hartstikke stom. Pap kreeg nu werk. Vreselijk dom. Want wij moeten nu verhoezen. Hoe trooi je weg naar de pie? We komen weer de weg terecht. Helemaal een Friesland. Daarboven in ons land. Daar wordt pa baas van een Friese courage. En mam, Jochem en ik moeten met. Dit is niet goed wies. Weg goed trooi. Weg uit het paradies. Ken wel beuken. Willen ons dorpje blijven. Mijn pap ziet dat ik mij moet zwiegen. Nooit meer meedoen aan de declamatie van Veldeke. Geen vaste lovend meer. Geen overles in jullie. Geen lekker stukje vlaai. De koffers zijn gepakt. Die stonden in de gang. Kijk naar mijn boekenkast. Nog mijn lege plank. Ken wel beuken. Heb op school allerlei gezegd. Stond te schreeuwen. Terwijl ik angst altijd lag. Hoi Roy. Hoi dorpje van lol en plezier. Maar weet, ik kom terug. Later. Ben je vulste keer. Hoi. Straks in de morgen. Deze morgen, de vroege wekker. Die zei dat ze op moest staan. Dat ze niet bedje op moest komen.
alleen maar om naar school te gaan. Kom, jij niet hier om na te denken. Snel, snel, rap, rap, kleiden gaan. Met 2 been in 1 bokspiep en die moe hangen onderaan. Alles zit deze morgen tegen. Toen viel ze hoos van de trap. Komt ze dan de keuken binnen, kreeg ze havermoutepap. Bah, dan hoop ik ze niet spullen. O jee, daar gaan de bussen kwijt. Hier niet, daar niet. Dan maar zongen, anders komt ze nooit op tijd. Als ze dan de straat op fiets, vallen de eerste druppels regen. Lekker bijt, de ketting eraf. Alles zit vandaag tegen. Deze dag is slecht begonnen en deze dag komt nooit meer goed. Morgen maar weer opnieuw proberen en morgen weer met nieuw moed. Jongens en meisjes, een groot applaus voor Sanna! Ik hou mij toch paag, maar ik was vlot bij de dokter traag. Ik zoet vol stress aan met een vinger in een fles. De dokter bekeek zich dat geval. Ik heb de oplossing al, zei er toen boem paaf. De vinger moet eraf. Dokter, dat is toch niet waar? Och, dat is maar even snieën. Daar hoeft ze niet van te lieën. Dokter houdt nu heel vlot die verdomde fles kapot. Tja, dat is nu de baas. Er zit nog statiegeld op die fles. Dus het begint al aardig spannend te worden. Ik kon gewoon even meteen naar de eerste vertellen. Wie vind je tot nu toe gewoon? Heel veel talent. Ik verbaas me echt over de kwaliteit. Hartstikke goed. Wanneer het zo weer gaat, nou, dan kennen we nog het verwaarden. Ja. Ik ga even nog 1 iemand vragen en dan gaan we weer door. Vertel, wat vind jij ervan, Sylvia? Ik vind het heel chic dat ze bij de kinderen gaar niet thuis dat ze zenuwachtig zijn. Want ja, ik kwam net op en struikelde al direct over mijn beurt. Maar dat is bij hun totaal niet het geval. Ga ik zo door. Nou, dankjewel hè. Applaus voor de jury. Kom met oma. Oma zei, kom eens naar de wolken kijken. Vind ze niet dat die op schuipjes lijken? Maar voor mij hebben die mee met SpongeBob te maken. Of Harry Potter en Star Wars die zich raken. En die zit immer schoon en braaf tegen vet en gaaf. Toen moest je het helder kallen zetten als ik het tegen haar zeg. En zet hem het zachter als ik de radio aanzet. En als ze zei, heb ze al gerekend en geschreven? Zeg ik, oma, ik ben aan level 7. En bij, kent ze die namen? Nee, doet de kop. Oma, die zoek ik wel op Google op. Ik denk dat muziek er niet veel zit. Bij rock denkt ze aan kleur die ze aan heeft. Bij blues zegt ze, wat een schoon kleuren. En zonder batterieën kent ze niks horen. Bij sms'en en chatten gaat het oog al mis. Ze denkt dat wiet niet Corby is. Maar we zogen allebei dezelfde vleugel vliegen. Keken samen naar wie huntjes het degen. We hebben onder ons 2 in de rij gestangen. Samen gekregen wie opa dood is gegangen. Kijk, ze slikt wel pillen, maar of veel zoveel verschillen. We zogen allebei dezelfde fever bevrezen. Buim de blaar verlezen. Kijk, ze verlust wel het horen en de tang. Maar dat ik haar zou verlezen, is mijn grootste eerlang. Daarom zeg ik heel hel, oma, ik houd van dich.nl. Op kamp. Ieder jaar gingen ze op kamp naar een plaats. U weet vanaf. Poeh, dat leek me toch zo gaaf. Een kamp voor de hoogste groepen van de school. Ik wist gelijk dat ik dat ook gewoon. En eindelijk was het dan zoiets. Ik was mijn kleuterhurkjes kwijt. En mochten mij naar een kampeerboerderie in Wormerveer. Op de zolder logen wij als lokbedden neer. De meisjes en de jongens afgezonderd. Anders kreeg ze toch maar gedonder.
Er worden spannende spellen gedaan. Overdag, maar ook 's nachts in het licht van de maan. Wij speelden eens het beste geluide spel in het duistere bos. Zelfs de leiders kregen kippenvel. Wij moesten beesten vinden door ze te roepen. 'S laat, dan maakte die een geluid en wij als zoekende paard. Ten ene, naar den andere, wordt ontdekt. Maar ene, die kost wij maar niet vinden. Dat was gek. Wie ook schop, schop riepen. Wie hoorden geen geblaad. En het wordt intussen toch wel erg laat. Ineens riep Jerke, kom eens vlot kijken hé. Wie nou Jerke en waar stond TB? Toch lag tussen de struik het verloren schop. Maar geen geblaad, nee, hard gesnuk, die lag in diepe sloop. Jerke zag, die heeft zeker schepjes geteld en is toen door de sloop geveld. Groot applaus voor Mila! 4 fluiters. Luister naar deze vogeltaal. Mijn mam, dat is een nachtegaal. Mijn oma snabbelt kwiet, kwiet, kwiet. Mijn broerke ligt in graasparkiet. Ons pap, dat is een vette moeds. Mijn tante die er weer poets. Mijn zusje loopt op hoe gebeurt. Oom Jan is om zijn veer geluurd. Mijn neefje is een wielenwaal. Mijn nichtje is van achter kaal. Ja, mijn familie is een groot orkest. En ik ben de 4-fluiter uit het vogelnest. Ik dood geen klap. Ben zo lui als de paas. Tot 12 uur 's middags lig ik lang goed in mijn nest. Ik heb geen geld, ik sla naar door de straten. Van Hermanozo hebben ze mij 100 euro's vergeschoten. Maar als ze aan mij vragen, hoe blijven nou ons duiten? Dan zeg ik lachend, dan kent gij allemaal naar fluiten. Hey, langs mij zei Ton en Ton is de voorzitter van de jury. Ton, vertel eens, waar moet de jury precies op letten? Ja, we moeten op allerlei aspecten van wat de kinderen moeten verletten. We kijken naar de mime, dus de manier van bewegen. We kijken naar wie ze de zaken uitspreken. Dus wie ze dat we ook kunnen verstaan in de zaal, zeg maar, wat ze precies vertellen. We kijken naar de boodschap, dus de inhoud van de tekst. En of ze de tekst ook een beetje begrepen hebben. En dat ze dat ook met emotie kunnen uitdrukken. Is dat niet kei moeilijk om te jureren bij zoiets? Ja, ik moet zeggen, ik ga het nu voor de 3e keer gedaan, maar het werd ieder jaar moeilijker, kent ze wel zeggen. Ja. Maar wie kent het dan, dat het ieder jaar moeilijker weer? Ja, ik heb het idee dat het niveau immer hoger werd. En dat merk ze dus ook gewoon in die finale dan. Nou, super, bedankt. Vertel eens, wie vind je tot nu toe gewoon? Ja, ganz goed. Ja, daar staat wat. Ja. Er staat echt, ja, dat klopt, ja. En dat is schoon om te zien. Ja, heerlijk, hè? Ja. Genieten. En de laatste vond ik leuk, de tegenstelling van... Die zag er gedicht op, en was het Mila. Ja. En dan het vuur en het nagesprekje is ze heel ingetogen, heel bescheiden. Ja. Heerlijk, ja. En jij? Nou, ik stond ervan te kijken wat die kinderen allemaal durven zomaar voor de microfoon. Ik vind het geweldig. Ik vind het echt super. Het wat nog komt. Ja, ik ben ook volop aan het genieten, jongens en meisjes. Dat moet je gerust weten. Ook al ben ik aan de jury, ik geniet er ook volop van. Maar ik ben blij dat ik aan de jury ben nu, want dat liet me toch een hele zware taak. Je zegt het eerste jaar, dat vind ik best. En mijn vriendinnen, ja, die doen ook met. Ik heb schrijvers nu al op de maat, want we chillen de ganse dag. De weekend, dat is al geslaagd. Hey! Je zegt het eerste jaar, dat vind ik best. En mijn vriendinnen, ja, die doen ook met.
al op de maag. Want we chillen de ganse dag. Het weekend, dat is al geslaagd. En in zomertijd, dan ga ik zwemmen. Geniet van het strand en van de zee. Dan zit ik altijd de bloempjes boeten. Ik zeg ik, wat wil ze nog meer? Dankjewel. Dames en heren, geef een groot applaus voor Janneke! De grootste truc van het netje. Abracadabra. Mama, dicht aan je voet. Papa, met tegen zet je door. Opa, doe verschwindt. Oma, doe het op met bestoor. Abracadabra. Binnen mijn rivier zal jij nog zien. Abracadabra. Nog één laatste keer. Oei, nu ben ik er zelf niet meer. Rommel van de honger. Mam, mogen geen keukske? Nee, kind, we gaan zo eten. Maar dat ik in de greu ben, is die volgens mij vergeten. De erpen moet nog schellen, de was moet nog in het rood. En ik heb zo'n honger, ik ga binnen van het rood. Een appel dan, dat is toch gezond. Kind, heb geduld en hij is even 10 maand. Du wist niet wat ik allemaal doen heb, ene dag. Ik laat me echt niet jagen door dich, kleine blaag. Maar als mam even boven is, dan greep ik mijn kans. Die keukenstrommel gaat leeg, ik maak de vreugdedans. Heel stil de deksel eraf, wat geit dat ding toch stroef. Heurig snoer op de trap, 3 keukjes in de mond. Roef. Dan staat ze in de keuken en zegt, wat kikt ze raar, begint te gaan in huis werkt, eten zo gaar. Daar vliegt ze weer van de keuken terug naar boven. En ondertussen ruikt het lekker uit de ketels en de oven. Die keukenstrommel kijkt me aan, ik kan me niet bedwingen. Groot werden en honger hebben, zijn verschrikkelijke dingen. De trommel vult, wat een herrie. Mam komt kwaad naar honger. Sorry mam, maar zo klingen dus als ze rammels van honger. Wat een oma. Mijn oma. Dat is pas een chique. Daar krijg ik altijd heel veel van die pieken. Verjaardag, kermis, kerstmis en jaar. Dan stuit ze al gauw met de beurs klaar. Oma vindt dat we goed moeten leren. Daarom, om ons te eren, rinkelt bij ieder rapport de kassa. Nee, geen grote massa. In mijn rood beursje doe ik al mijn centen. Op de bank krijg ik nog het rente. Eén keer in het jaar ga ik het kopen. Gezellig met mam door echt oplopen. Winkel in en winkel uit. Ik kijk aan ieder roet. Oorbellen, een sjelke, een blouseje en een rukske. Ik sta uren te draaien in zo'n pas hukske. Op het eind van de dag
pak en gezakt noos. Onderweg is nog gauw een ijsje op de voet. Dus alles nog even goed bekijken. Dat rukske nog even strijken. Dan voor de spiegel of het al goed past. Vervolgens op een hanger in de kast. Zondag bij oma op bezoek in mijn nieuwe kleur. Dat wordt leuk. Maar dat is niet zo naar mijn zin. In mijn roodbeursje zit bijna niks meer in. Maar gelukkig is het weer gauw kermis, kerstmis en nieuwjaar. Dan staat oma gewoon weer met die beurs klaar. Een eikatske springt met groot gemaak van een boom bij onze bedaak. Striets uit een hoofd gaat nuutjes weg, kruip snel in een hukske onderdek. Hoog in de boom zitten merels en mussen en nog angervogel zitten ertussen. Ze willen het eten, vliegen af en aan. De hek liep wel een landingsbaan. Maar o jee, daar vlak achter de muur ligt een dikke kater op de loer. Heel rap zien alle beesten weer weg, heeft de kater even een pech. Want ja, dat ga je natuurlijk ook maar door, dat noteren en het beoordelen enzovoort. Vertel eens. Ja, dat is heel schoon. Ik vind het zo schoon als die kleine druppeltjes komen. Wie nu op het les zo wie dat heeft gedaan. En die stonden dan frank en vrij. Ik houd mezelf wel eens in doen. Ik had niet verder gekregen. Nou, heel veel complimenten daarvoor. Ik vind dat het over het algemeen een heel hoog niveau heeft. Dat is echt zo, dus doorgaan. Je zit in een zaal met toneelspelers van de komende tijd. Gewoon gewoon die je metmaken. Ja. Moeten ze wel doen, hè? Ja, zeker weten. Nee, dat is het. Oké. Dat was het. Nou, hartstikke bedankt. Inderdaad, ik vind het niveau ook hartstikke hoog liggen. Ik kan nog heel even bij u vragen. Vertel. Ja, ik kan me alleen maar aansluiten bij de vorige spreker. Het is echt een heel prima niveau. Hartstikke mooi. Laten we zo doorgaan. Nou, applaus voor zichzelf. Mijn broersje, dat is de Vinnie. En ik wilde het vertellen over de krankheid wat hij had. Dat noemt men epilepsie. En daardoor lekker Jan stuks plat. Door arme kerel, die boempaf En hem dat aardse zie, is net immer schön. Daar kunt er kranken waan, met veel schandaal. En lekker warm in het spitaal. Ze spritsen hem daar in het bloed. En meestens kun je dan warm jod. Dat durven warm met nog heem. En maar ik mijn boterham met zeem. Moele en loven kent hij ook niet zo jod. Hij zit bij neus en valt veel op de voet. Maar het is niet alleen maar Ierland wat vuur met de Vinnie hand. Hij had dus één ding geleerd. Dat me moet je nissen van het leven. En dat is bestemd niet verkeerd. Dames en heren, geef een groot applaus voor Claire. In een meutje. Mijn moeder heeft een heutje. En luistert mens, wat je smoes. Dat heutje, dat ruikt je alleen maar toes. Dat heutje, ja, dat heet ze eerlijk waar. Al minstens 25 jaar. Ze treugt het nog van tijd tot tijd. Dat heutje, dat weet je nooit meer kwijt. Dat heutje, ja, dat zei dat toch zo kwaad. Op het huisstupje van haar hand. Ik denk dat je dus nog wel weet. Dat het een vingerheutje heeft. Goed eten
Voor de eerste keer ging Sielke met papa en mam uit eten. En amper waren ze aan tafel gezeten. Of de soep wordt dampend binnengebracht. Wat is dat voor soep? Vroeg Sielke onverwacht. Ossenstert, zei mam, en die smaakt heel goed. En terwijl het op zijn stoort, wiebelen zoet, schieft ze de taalweg aan zit, die ik niet. Ik weet waar de staart gehangen heeft. Ik wacht wel op de vriend met mayonaise. Dan ben ik tenminste lekker uit eten geweest. Toi, toi, toi. Dames en heren, geef een groot applaus voor Masha. Platmoelen, wat is er nu mis met onze Limburgse taal? Vraag ik me dikster af. Jong, daarboven in Den Haag zijn ze hartstikke gepaaf. Veel moeten van die ABN gaan moelen. Hollische kak, zullen ze bedoelen. Luister maar naar deze moelen, Jan. Ik weet er ook niet alles van. Maar kent je nog echte Limburgse woord? Heb je alles van een uif, por, zwaar of boomspek gehoord? Of kent je deze nog? Vitsels, riestartelen of een kattenkniep, de uitspraak unmoekel of Maria Ziep. Tjus, en dat bedoel ik nu. We moeten dan met ons Limburgs naartoe. En eerlijk, misschien is het niet meer van deze tijd. Maar ABN, zo raken we dit cultureel erfgoed toch kwijt? Dat is ook vast wat Rouwenaise met zijn liedje had bedoeld. Het is een kwestie van geduld dat hier Holland Limburgs... Nee, ik houd het maar beschaafd. Moelt.